Bariwa, beridi beridi barigi misa, kuchini kuchini takini tewa. Beridi beridi barigi misa, kuchini kuchini. We staan hier voor een wereldtaal en ik praat gewoon over onze eigen taal. Compliments. Ja, na 7 jaar, 7 uur per dag bezig geweest te zijn met de taal, ben ik tot de conclusie gekomen dat het een wereldtaal is. Want het gaat hier alleen maar om 3 klanken. Zoals jullie zien staan we voor de woordenschatting nummertje 1, wat voorop aan de zin hoort. Hier hebben we wat aparts, want dan gaat het om een rode woordenschatting of een groene woordenschatting. En wat bedoel ik daarmee? Deze taal, om niet te vervoegen, zal al de woorden, en dan heb ik het over de werkwoorden, zelfstandige naamwoorden, bijvoeglijke plaatsen en mensen, in 2 delen. Dus we krijgen 2 groepen woordenschatting. Eentje die alleen maar de woorden voor de werkwoorden gebruikt. En de andere, dat is de rest, dat behoudt al de andere woorden erin. Nou hebben we 3 kleuren en die zijn 3 klanken. Ta, tawata en a. Tabai, tawatabai en mabai. Je ziet het, het gaat het herhalen. Waarom heb ik bai erbij gehaald op het trapje van de origami? Omdat tabai voor ons de toekomst zal uitduiden. Wat is dan ta en tawata en ma, ba, illa, de samengevoegde klank? Dat zijn de basis van alle talen. Isn't dat prachtig? Eigenlijk gaan we je eigen taal omdraaien in 3 nieuwe klanken. Die 3 nieuwe klanken zijn tawata, ma, ba, illa, nos, a. Bosnan a, inan a, dat zijn dus de verleden tijden, 2 heb je ervoor nodig, en de tegenwoordige tijd. Alles wat geel is tegenwoordige tijd. Groen en rood zullen de verleden tijden aanduiden. We hebben een verleden tijd van het werkwoord zijn, ta. Dat wordt gewoon 2 keer ta eigenlijk, is tawata. En dat is de verleden tijd. Zo simpel zit de taal in elkaar. Aan de linkerkant hebben we de origami met de persoonsvorm. Mi, bo, e, nos, bosnan, inan. Dat zijn hetzelfde rijtje zoals alle internationale talen het hebben. Ik, jij, hij, zij, wij, jullie, ze. Nou, als we dus eventjes zeggen met de eerste persoon, ik heb meteen. En dan kan ik meteen erachter de hand gooien, of het huis, of whatever ding het is. En als ik dit even omdraai, dan zie je dat de rode kaarten geen groene of gele kleur hebben. En dat betekent dat ze alleen maar combineren met de rode kleur woordenschatting. Woorden die werkwoorden zijn. Deze woordenschattingen vinden we ook terug in de binnenkant van onze origamis. Dus je hebt in de palm van je hand de hele taal. Vandaag is de wereld in bezit van een wereldtaal. En dat is wat de wereld moet weten. 3 klanken. Ta, ta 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 ta, ah, ah, ah. Dat is de sound van de wereldtaal. Is dat Dushino? Beridi barigi misa, kuchini kuchini takini.